Jana van Avermaat, u speelt een thuiswedstrijd vandaag. Ja, dat klopt. Ik woon in Sint-Niklaas en het is toevallig ook nu in Sint-Niklaas te doen. Hoe kom je hier terecht bij Miss België? Mijn mama heeft mij geschreven. Zij durft. Ja, ze durft. Ik vind het ook. Maar ze heeft dat goed gedaan, want ik ben enorm blij dat ik mag meedoen nu. En dat ik verkozen ben toch tot de 20 finalisten. Wat doet u in het leven? Ik werk in een apotheek, een ziekenhuisapotheek. En voor de rest in mijn vrije tijd ga ik graag uit. Iets gaan drinken met vriendinnen. Cinema doen. En graag reizen doe ik ook. Nog niet gedacht aan een eigen apotheek? Daarvoor moest ik nog een paar jaar verder. Ik ben apotheekassistente, dus dan moet je nog een paar jaar verder studeren. Maar ik zou dat ook niet zetten voor verder te gaan. Ik ben blij met de richting die ik nu heb, ja. Stel nu dat je doorstoot naar die grote finale, ga je daar blij mee zijn? Ja, enorm blij. Ik denk dat iedereen er wel blij mee zal zijn. Maar ik zal er enorm blij mee zijn, moest ik daarbij zijn, ja. Wat zijn je goede gaven? Mijn spontaniteit, denk ik. Ik ben ook vriendelijk. Mijn lengte speelt ook wel een rol. Hoe groot ben je? 1,82 meter. Dus, ja. Hoe was met de zenuwen hier op het podium? Ik was wel zenuwachtig, ja. Maar al bij al viel het goed mee. Ja. Ik heb toch mijn ding kunnen doen. Dus. Ik wens je veel geluk. Dank je wel.